veel beter dan vorig jaar gestart. En dat heeft te maken met het feit dat we het VMBO verplaatst hebben naar een veel overzichtelijker gedeelte van het terrein. Ook de MAVO die hebben we verplaatst. We hebben met 2 noodlokalen ervoor gezorgd dat de HAVO-VWO allemaal op 1 locatie zitten. En ik hoor elke dag van alle docenten dat ze dat ongelooflijk fijn vinden. Omdat, ja, het gaat erom dat kinderen gezien en erkend worden in wat ze aan het doen zijn. En ik heb het idee dat iedereen het ontzettend prettig vindt dit jaar om te starten. En we weten allemaal, vorig jaar hadden we best een moeilijk jaar, omdat we ook van een aantal collega's afscheid hebben moeten nemen. We draaien dus eigenlijk met minder mensen. En ik heb altijd gezegd, de kwaliteit, dat moet beter. En ja, wat mijn ervaring nu is met wat ik zie en wat ik voel en wat ik hoor en wat ik terug ook hoor van ouders. Er komt nog een ouderavond VMBO, maar de andere ouderavonden die zijn al geweest. En ik krijg alleen positieve geluiden en daar ben ik ongelooflijk blij mee. De gymlokaal, we zien het is een verre stadium, het is bijna klaar. Dit maand, voor eind van het jaar 2017, de heer Van Heffering? Ja, de gymzalen, men ligt voor op het schema, maar goed, er kan altijd wel weer iets gebeuren met een boot dat we later spullen krijgen. Maar de aannemer die zal op tijd klaar zijn en we vermoeden dat dat half oktober zal zijn. Zodra we de opening gehad hebben, dan zullen de kinderen die nu les hebben in het stadion, vandaag ook natuurlijk, het is enorm warm, dan gaan we gelijk naar de nieuwe lokalen toe. En er is een situatie die, oké, met betrekking tot de leraren die niet meer zijn, er is wel een civiele rechtszaak. 19 september aanstaande, van meneer Humphrey tegen SGB. Ja. U zult aanwezig zijn in de gerechtszaal? Nee, het hoofd HRM zal aanwezig zijn. Uiteraard heb ik het hele dossier goed bekeken. En het is ook volkomen volgens de afspraken die de bonden met ons gehad hebben. We hebben heel duidelijk gezegd, als wij er niet uitkomen, dan zullen wij het voorleggen voor de kantonrechter. En we zullen ons absoluut houden aan de uitspraak die daar gedaan wordt. Ook, dat hebben we ook met meneer Humphrey besproken. En ja, natuurlijk ben ik nieuwsgierig. Maar aan de andere kant, we richten ons vooral op het onderwijs. En nou ja, we wachten af wat de kantonrechter ervan vindt. Met alle andere leraren wel geen probleem. Alles goed verlopen met betrekking tot de afronding van de periode als leraar bij de SGB. Ja. Alle andere, er is nog één ding, er is nog één zaak dat loopt nog. Dat heeft te maken met het feit dat de docent ook ziek thuis is. Dus daar moeten we nog eventjes naar kijken hoe we dat afronden. Alle andere zaken zijn afgerond. De meeste was natuurlijk contracten die afgelopen waren. En we hebben ook een aantal schikkingsvoorstellen gedaan. En ja, dat is eigenlijk allemaal afgerond, getekend en klaar. En een nieuwe MAVO-gebouw, de heer Van Heffering, lopen in volle toeren? Ja, mensen die daar geïnteresseerd in zijn, zouden daar eens een kijkje moeten nemen. Je ziet eigenlijk het gebouw al helemaal naar de 2e verdieping komen. Ook daar ligt men voor op schema. En wat ik ontzettend leuk vind ik sowieso heel mooi aan deze gebouwen. Kijk, het gebouw van de SGB was veel te groot. Dat klinkt een beetje raar, maar de terreinen zijn veel te groot om goed onderwijs te geven. Hoe gek het ook klinkt, want je denkt hoe groter hoe beter. Maar compact is echt veel beter in het middelbaar onderwijs. En dat heeft men al gedaan met het gebouw van Liceo. En dat zie je nu ook in het gebouw van de MAVO. Waar leerlingen ook zijn, ook als ze in een lokaal boven zijn, vanuit het middengebied zie je het altijd omdat het een vierkant is die gebouwd is. En dat zie ik daar ook weer gebeuren. En ik merk ook dat kinderen dat allemaal heel erg prettig vinden. Ook docenten vinden dat prettig. Dus eind van het jaar al gaan de MAVO-leerlingen naar dat nieuwe gebouw. Eind van het schooljaar, dus dat is 2018, augustus 2018 starten we daar met de lessen. Maar dat gezegd hebbende, ook dit jaar krijgen we van ouders te horen, omdat het MAVO, die is eigenlijk naar een heel klein gebied gegaan. Een mooi vierkant met een eigen conciërge, met een eigen ingang. Daar loopt het nu ook eigenlijk voortreffelijk. Je kunt wat dat betreft ook in een oud gebouw, mits je maar een goed overzichtelijke plek hebt. Dus eigenlijk hebben we dat al gered, maar natuurlijk is nieuwbouw, nieuw is altijd beter, lichter, helderder, betere airco's weer. En dat is natuurlijk altijd goed.